De gemeente Goes geeft geen toestemming voor de voetbalwedstrijd tussen het Zeeuws elftal en Feyenoord. Inzet van extra politiemensen is niet mogelijk door de extra evenementen in Zeeland. Zoals Koninginnedag, de Giro d'Italia en de Tour de France. Al die evenementen, naast alle andere bestaande evenementen, vergt zoveel politiecapaciteit dat er geen extra politiemensen buiten de reguliere surveillance om op 14 juli beschikbaar zijn. Nou, dan vind ik het onverantwoord om met 3, 4 politiemensen de openbare orde te moeten handhaven. Dan kan ik er niet voor instaan. En ik ben daar wel verantwoordelijk voor die openbare orde. De dreiging van hooligans zorgt voor een verhoogd veiligheidsrisico. In Rotterdam wordt het uitermate moeilijk gemaakt naar de hooligans om bonje te schoppen. En dat betekent dat zij alternatieven zoeken. En dan is het al makkelijk om naar de periferie te gaan. En zeker als ze weten dat er al heel weinig politiecapaciteit is. Dus dan moet je des te voorzichtiger zijn met het uitschrijven van dit soort wedstrijden. De stichting Zeeuws Elftal is niet blij met het besluit. We gaan natuurlijk wel kijken of we die wedstrijd kunnen spelen. We zijn in overleg met Feyenoord, waar ik ook van kan zeggen dat die ook zwaar teleurgesteld zijn in de beslissing van de burgemeester. Maar goed, dat is Feyenoordse materiaal. En dus we zijn dus in overleg dus. Maar ik kan daar nu nog niks concreets van zeggen. Dat zou te kort zijn, hè? Maar gaat de wedstrijd nog door? Nou, als we een goed alternatief kunnen vinden, dan gaat de wedstrijd door, ja. In ieder geval. 2 dagen voor de verboden wedstrijd speelt Groot Goes wel tegen Volendam. Aansluitend treedt Jan Smit op. Daar wordt een vergunning voor aangevraagd en wij zijn voornemens onder bepaalde voorwaarden die vergunning te verlenen. Omdat daar veel minder risico's aan verbonden zijn wat betreft de openbare orde. De organisatie van kleinere evenementen zonder de inzet van extra politie blijft wel mogelijk in Goes.